Ja, vrienden, al dat klimaatgeneuzel. Ja, van al die goeroes. Ik bedoel, ik breek mijn hoofd erover. Ik zit er maar mee, want nu zit iedereen van... Ja, de aarde die warmt op en dat zie je ook overal. Het wordt bloedheet. En in het zuiden van Europa en noem het allemaal maar op. Ja, en die ene, die klimaatkneus, die Gerrit Hiemstra. Ja, Gerrit, die zit de hele tijd maar van... Ja, dat heeft allemaal te maken met de verandering van het klimaat. Dat zegt Gerrit Hiemstra. Nou, en nu in Nederland, wat zien we nu in Nederland? De mensen die lopen zo, het is maar regen en gedoe en koud en weet ik veel wat allemaal. Hoezo zomer? Hoezo warmte überhaupt? Ja, en horen we ze nu? Horen we nu onze Gerrit? Nee, doodse stilte, want Gerrit... Die heeft natuurlijk, toen het warm was, toen zei Gerrit de hele tijd, zie je nou wel? Ja. Maar Gerrit, hoor je nou niet zeggen, zie je niet? Nee, zie je wel niet, hoor je niet? Nee, dat horen we niet. Dus ja, weet je, waar is, en dit is de vraag waar ik al de hele tijd mee in mijn hoofd loop, vrienden. Ja. Waar is, en jullie ook waarschijnlijk, waar is de zure regen gebleven? Ja, de zure regen. Kan je je nog herinneren? Heel Nederland op zijn kop. Ah, uit die wolken kwam allemaal zure regen. Er kwam allemaal van auto's en van ammoniak, weet wel, van de koeien. Ja, en waar is het nu dan? We horen nooit meer iets over zure regen. Waar is het gat? Het gat in de ozonlaag. Weet je nog, in Australië zat ineens zo'n gat in de ozonlaag. Horen we nooit meer iets over. Vrienden, ik heb gewoon mijn twijfels gewoon. Zware twijfels over dat klimaatgeneuzel. Ja, zal het allemaal wel kloppen? Nu hebben ze allemaal weer problemen met die zonnepanelen. Ze gaan in de fik. Elektrische auto's in de fik. Hebben ze wel goed nagedacht van tevoren? Hoe moet het straks allemaal met de windmolens? Ze weten het ook allemaal niet. Hé, vrienden. Jullie en ik. Wij twijfelen, hè.